Gewoon met me kunnen bespreken. Toch? Wat? Ik vond het gewoon heel fijn om een keer niet mezelf te zijn. Dat heb je toch helemaal niet nodig, Gerrit? Nou, daar ben ik dan. En iedereen heeft er eens een mening over. Lizzy kreeg zelfs meer haters dan Esmee. Natuurlijk wist ik het altijd al. Ik had het meteen door. Vanaf het eerste moment dat ik haar zag, wist ik dat ze fake was. Ja, Lizzy. Ik dacht het al. Ja, ik voel me echt enorm genaaid zelfs. Echt, wat een bitch. Het is goed om te weten dat ik ergens ook een beetje een bitchy kant heb. Voor later kan ik het inzetten. Als het nodig is. Als ik maar nooit zo word als die Victoria. Een kansloze mislukking. Die freak heeft het trouwens ontslagen. En ik zag het meteen al, toen ze hier binnenkwam. Dat wordt helemaal niks met die... Esmee. Ze gelooft heilig in het talent van Tiffany. Laten we zeggen dat ze er oog voor heeft. Want die designs, die mogen er best zijn. Ik heb altijd al geweten dat ze wannabe was. Duh! Hey. Hey. Ze komen me bekend voor. Die jurken van Tiffany. Je zou bijna zeggen dat ze van jou zijn. Dat zou je bijna zeggen. Ik denk dat ze gaat winnen. Dank. Dus je laat het zomaar gebeuren? Ja. Is goed zo. Wij komen elkaar nog wel eens tegen. Linda! Waar is dat rek gebleven? En nu? Ik zou natuurlijk met heel veel chocola jankend op de bank een film kunnen gaan kijken. Maar ik heb nog wat te doen. Hallo, ik ben Esmee. Ik wil graag een pizza bestellen. Je hebt een pizza besteld, mevrouw. Dank je. Hey, pizza boy. Geef je het zo snel op. Een week later sprak niemand meer over Lizzy. Tiffany. Ik ook niet. Tiffany won de Young Talent Award met mijn ontwerpen. Tuurlijk. Yes, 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 yes. Dankjewel, dankjewel. Ik wist dat ik het in had. Oh, pap, mam. Mercedes on the floor. It's for him and I. I wanna see you over at the summer light. I'm falling so in love. Maar ze weet nog steeds niets over mode. Oh,
En nu zit iedereen vol spanning te wachten op haar nieuwe collectie. Mooi, je laatste tekening. Oh, en Vince? Die was alweer op Tiffany uitgekeken. Karma is a bitch. Vince! Wat is dit? Waarom doe je dit? Hey! Goed, ik ga ervan tekenen. That's it, doe eens gewoon. Vince, waar heb je het op? Ik hou toch van je? Waarom zou je dit doen? Vince, blijf! Lucien die had gelijk. Ik ben blijven ontwerpen. En dat heeft me best ergens gebracht. Wanneer ik lijk, volg jij bij elke stap.